Diekinspecteurs van Rijkswettersteert worden vaker zelfs het slachtoffer van een oorrijding. Zij zwartje voor de verkeersveiligheid op de dik bij gelieks na een ongeluk. Verliezen hier binnen in Nederland 21 inspecteurs zelfs onrieden, wil ze maar haar werkdwanden winnen. De ziekactie naar de vermiste Nico Post juster bij Broek had neer opsmieten. De 28-jarige jouster is al meer dan 3 weken spoorlees. Er is bij Broek maar speurhoen zocht in en om het wetter. Ja, er hier de wetterpolitie doekers inzetten om naar de man te ziekjen, maar er is dus nog neer voen. Het vakboen FNV Bouw praat joet met Frieske bouwvakkers over het onderbetalen van Boeteloonse maaiwerkers onder de centrale as en het nieuwe aquaduct bij het Dragsterplein in Ljouwert. De FNV had joet ik eens maar de provincie de opdrachtjouwer van beide projecten. De provincie doet onderzoek naar de gang van zaken. Een fleurige stemming onder de supporters op de training van Cambuur, de day after de overwinning op Heerenveen. Cambuur-trainer Henk de Jong stier joet na te geniertje. In eigen stadion hadden Ljouwerters de derby woen met 2-1. Joen en vannacht heel bewolkt. Het is om het vriespunt heen en er stiert net volle wind. De richting is zuideest. Morgen draait de wind naar noordwest. Het is droeg, meer bewolking als joet, maar ik kom eens op zinnen.